Yo mensen, Jarask hier en welkom bij natuurlijk weer een nieuwe aflevering van de Road to Life Golden Cup 40. In deze serie moet ik natuurlijk mijn Cup 40 goud halen. En wat wij nog moeten doen om de Cup 40 goud te halen is we moeten nog een revenge medal halen. Dus, ik hoop natuurlijk dat dit in dit hele potje domination gaat lukken. We spelen zoals je kan zien gewoon lekker natuurlijk met onze Cup met Silencer en Extended Max. En dat is de enige medal die ik nog moet halen en dan hebben we een goud. Dan zit de serie erop, dus dit is waarschijnlijk de ene laatste aflevering als we die revenge medal halen in het potje. En dan volgende potje laat ik nog eventjes de golden camel zien. En dan zit hij er alweer op jongens, dan hebben we weer een gouden wapen. Alweer jongen, we hebben er al zoveel gehaald, dat is niet meer normaal nu. Ik weet nog niet eens meer hoeveel we er überhaupt hebben gehaald, maar het zijn er veel, dat weet ik in ieder geval wel. Oké, ik ga natuurlijk mijn best doen. Oh, zo, what the fuck, waar rent hij opeens naartoe dan? Oh, hier ben je, haha! We zijn aan het zoeken vriend. Ah, jammer. Ik heb een tactical surge liggen, dus we kunnen gewoon meteen weer... Wauw, wat een noob, jongen. Wat een noob. Hij staat op een tactical surge te wachten en hij kan me nog ineens killen. Oké, dan ben je echt... Dan ben je echt heel slecht bezig, maar oké. Teammate zit B te pakken. Dan laat ik mijn teammate lekker B pakken, want dan... Dan krijgt hij 200 punten. Dan probeer ik wel even de kills op te pakken. We moeten nog één revenge medal, man. Dus niet... Oh, daar was hij al. Nou, we hebben hem. Klaar. Complete all camels voor de Cup 40. Tada. Je ziet hem in beeld staan. Daar is die jongens. Nou, dan gaan we van dit potje, want we zijn nu toch in dit potje bezig en ik heb geen zin om te lieven. Gaan we van dit potje, gaan we nog gewoon nog even een tryhard potje maken. Wat ik daarmee bedoel is, we gaan ons even concentreren. En we gaan even kijken hoeveel kills we kunnen oppakken met deze Cup 40. En ik hoop dus natuurlijk zoveel mogelijk. Dat moet echt gewoon te doen zijn. Kijk maar, hier zie je, dat bedoel ik. Dit wapen is zo chill, jongen. Toen ik begon met deze serie dacht ik echt, nou ja, de Cup 40 is een lekker wapentje, maar niet zo heel overpowered of zo. Maar dit wapen is echt heel erg sterk en je kan er ook echt... Heel veel mee doen, dat is niet normaal. Doei vriend. Ik ga die tactical surge maar weer neer. We hebben maar één iemand met ons leiding. Dat is een beetje poep, maar ja. Maakt niet uit, zit er hier in ieder geval in te campen. Bye bye. Doe ik mijn hellstormpje nog even in. Blijf daar campen, blijf daar. Nu pas uitdoen, want ze zit daar binnen te campen. Hoppatee. Triple kill. En nog een dubbel kill zit er achteraan ook. Dit gaat lekker jongens. Hup, nog eentje, waarom niet? Hup, nou, dat is nou jammer, teammate. Hup, nog eentje. Het kan allemaal. Teammate, volgens mij loopt er iemand achter je. Dat wou ik dus zeggen. Volgens mij loopt er iemand achter je aan, maar ik had er voor je. Dat heet nou teamwork, jongen. Ik heb alleen geen ammo meer, dus dan gaan we lekker verder met de M1216. Maakt mij nou ook niet uit wat ik gebruik. Ik heb de kap toch al goud, dus nu maakt het niet meer uit. Komen ze hier? Ah, ik wist het, jongen. Links, links. Ah, hij staat er ook een links van, man. Eén iemand was langs me gelopen. Kijk maar, zie je, daar loopt hij. En één iemand die stunde me. Dat is een beetje jammer. Maar ja, shit happens. Tactical surge en al die shit weer neergooien. Dan gaan we weer verder. Bye bye, tot de volgende keer, maar weer. Even een surprise attack doen. Ah, nee! Hij wist het, jongen. Wat een dildo. Oh, wat een dildo. Dat vind ik nou niet leuk, hè. Vieze camper die je bent. Hier, vang deze op dan. Die voor je. Als je daar niet dood van gaat, dan weet ik het ook niet meer. Hop, lekker noscope met dit wapentje. En meteen weer doorrennen. Het is een beetje jammer dat ik niet weet waar de enemies nu zitten. Dus het is nu even een kwestie van geluk hebben. Dat je de goede... Wauw, ze zijn aan het campen, jongen. Geluk hebben de goede kant op loopt. En dit is nou net waar ik het heel vaak over heb. Aan het begin, toen het potje net was begonnen. Enemies liepen de kaart op af. Toen hadden ze er nog zin in. Op dit moment, nu het potje verder is gevorderd. En de enemies weten dat ik een kaart op afren, gaan ze allemaal campen. Allemaal. Dat hele team is op één keer van speelstijl gewijzigd. En opeens zitten ze allemaal te fucking campen. En dat is dus hetgene wat ik echt, echt zo, zo irritant vind aan Call of Duty. Dat mensen van kaart erop afrennen. In één keer kunnen gaan campen. Alleen maar omdat ze dan betere scores kunnen halen. Blijf er lekker op afrennen, joh. Misschien ga je wel op één keer beest, weet je. Misschien ga je in één keer fucking goed. Haal je een orbital en kan je iedereen afknallen, weet je. Je weet het niet. Het is veel leuker natuurlijk om er ook gewoon het kaart op af te blijven rennen. Alleen is het een beetje jammer dat steeds minder mensen dat doen. Ik zat laatst met mijn broer. Daar zal ik ook nog wel een normale commentaar over uploaden een keertje. Maar ik zat laatst met mijn broer. En hij zei, holy fuck jongen, die speelstijl van iedereen is echt veranderd sinds de laatste keer dat ik Call of Duty heb gespeeld. Want hij speelde Call of Duty toen Call of Duty 4 in 2007 uit was. En hij zei gewoon tegen mij, ja, de speelstijl van iedereen is gewoon gewijzigd. Niemand speelt meer hoe ze in 2007 speelde. En dat is echt, echt heel erg jammer. Alleen je kan er niks aan veranderen. En dat is natuurlijk ook jammer. Maar dat zou ik nog wel een keertje een los videootje over uploaden. Dat is wel een interessant onderwerp namelijk.
Hoeveel kills hebben wij? 34 al in de eerste ronde. Nou, lekker toch? Lekker, jongen. Ik zie wel dat die fan nog leeft. Ik wist het wel. Dat is 2. Er loopt nog eentje achter me en eentje voor me. Oh nee, hij loopt boven me, joh, die fan. Dat kan ook. We gaan lekker een granaat gooien, joh. Dat werkt. Maar niet eens. Kut, zit er nog geen achter me. Oh. Hoppatee, nog even die kill kunnen oppakken. Nice. Oké, dan zit deze ronde erop. Dan hebben we lekker veel kills kunnen oppakken met die kap 40. En je ziet dat het is echt gewoon een fucking chill ding. 39 kills heb ik, man. 39,8 sta ik. Dus dat is echt gewoon heel erg ziek. Wat hebben mijn teammates te zeggen? Oh. Helemaal niks. Oh, hij is wel druk. Het zal. Ik dacht ik unmute ze eventjes, want ik had ze op de mute staan. Kijken wat ze te zeggen hebben, maar het was niet heel veel, maar oké. Okay. Alright, eerst een wc-vlag pakken, dan krijg je die hele 50 punten voor, ja. Je weet maar nooit waar je die 50 punten voor nodig hebt. Helemaal niks, maar dat maakt niet uit. Maar je hebt toch wel eventjes een capture erbij, dus dan lijkt het alsof je iets voor je team hebt gedaan, terwijl je dat eigenlijk helemaal niet hebt gedaan, maar... Het gaat gewoon om het idee, die eerste vlag pakken. En daar houdt het dan ook mee op. Op de span. Nu! Lekker dan! Let's go! Dat vind ik zo lekker, jongen, met die Hellstorm. Je hebt namelijk geen spawn protection in Black Ops 2, dus je kan hem meteen op die span gooien. En iedereen gaat er toch wel door dood. Lekker assist, boys. Kom die vlag pakken. Kom. Wie doet er mee? Doe jij mee? Hé, hey, daar komen ze! Hé, hey, jongens! Hey. Alles goed, Angelo? Ja, mooi zo, jongen. Kijk, dan gooi ik dit ding op die vlag. Dan kunnen ze hem namelijk niet pakken. En dan ook die Hellstorm even wachten. En dan boom. En dan... Ja, lekker. Nou, pak die vlag maar, jongens. Nee, dan ga ik je killen, jongen. Had je die vlag maar moeten pakken, dan was je ook dood gegaan. Alleen, dan was je samen met je teamgenoot dood gegaan. Dus hij deed het beste voor zijn team. Ah, die vieze headglitch daar, jongen. Kut headglitch. Eentje is naar buiten gerend, maar hier zit er nog één. Hop. Holy shit, zit hier allemaal, joh. Oh, kut. Holy fuck. Kom dan. Jammer, had je niet moeten doen, jongen. Je ziet hoe sterk dit wapen. Dit is toch niet meer normaal, man. Is de... Oh my god, dit is niet meer normaal, hoor, dit wapentje. Oh, oh, ja! Yeah! Lekker teammate! Ga zo door, ouwe vriend. Gooi dat ding maar weer neer. Die Tactical Search is zo handig, jongen, in Domination. Want je spant gewoon het midden in de map. En midden in de map zitten de meeste enemies. Dus je kan meteen die kills oppakken als je net bent gespant. Die Tactical Search is echt gewoon... Ja, ik vind hem wel handig om te gebruiken, maar... De enemies kunnen natuurlijk ook op je wachten, waardoor je meteen weer een dead erbij krijgt. Dus je moet er natuurlijk wel goed op letten. Dat is het enige wat je ermee moet doen. Dus je wil namelijk niet doodgaan als je net 1 seconde bent gespannen, want dat is echt kut namelijk. Ik ga aan het campen, jongen. Zit er nog één namelijk. Kan ik die andere ook nog pakken? Oh, die is al dood. Lekker dan. Hop. Ik heb geen ammo meer, dus ik pak even die PDW erbij. Oh, PDW zijn er zo. Heerlijk, manieus. Godverdomme, dat ding is zo kut, hè. Zal ik hem even pakken voor je teammate? Kijk. Oh. Oh, hij gaat naar beneden. Wacht even, heb je hem? Heb je al goed zo, jongen? Let's go. Losing B, dat gaat niet door, jongen. Dat gaat nou net niet door, want er komt de leiding aan. Oh, maar ik ga zelf wel dood. Holy shit. Oh, oh! Zo gooien wij een leiding. Let's go. Hup, meteen weer op die span gooien natuurlijk. 3, 2, 1. Nu eruit. Hup, triple kill. Hoppatee, zo doen we dat. En ik ben gekilled. Ah, fuck, ik ben gekilled, maar mijn tactical ligt er nog. Mijn tactical. Teammate, ik kom je helpen. Teammate. Ja, ik heb hem geholpen. Ik heb een kaart gekillstealed, maar... Gewoon zeggen dat je hem hebt geholpen. Dat is namelijk beter dan killstealen. Zo. Zo. Holy shit, dit wapen is zo fucking sterk. Wat? Hoe heb ik dit voor elkaar gekregen? Wat hebben mijn teammates nu te zeggen? Wacht. Nee, ik had dan wel, hoe heet dat? Eén keer geschoten, kijk. Dan schiet ik één keer. En dan is het zo raar. Kijk, dat was mijn schot. Die andere. Oké dan. Ik heb 72 kills kunnen oppakken. 11 dead, 6 captures, 12 defense. Holy shit, dat is echt heel erg ziek. Dus ik hoop dat jullie hebben genoten, jongens, van deze video. Als je nou hebt genoten, ram die like op. We hebben de gouden camera natuurlijk ook vrijgespeeld. Dus we gaan nog 1 aflevering uploaden. Waarin ik met de gouden camo ga spelen. En daarna begin ik natuurlijk weer met een nieuw wapen. Dus je ziet hem hier staan. Complete all camo unlocks voor de K40. Dus bedankt voor het kijken. Vergeet niet te liken. En tot de volgende keer maar weer. Bye bye.